Van 1 juli taken hier zal de huisdokterspost in Dokkum nachts tijdelijk de dwarren sluiten. Allereerst, dat is het plan van de Friese Huisdoktersvereniging en Dokterszorg Friesland. De proef die het dan ont 1 januari 2026 wordt, moet de werkdruk van huisdokters verlegen. Ja, dat vannemen dat roept een soort zorgen op bij inwoners van Dokkum en omjouwing hoe de toegankelijkheid van spoedzorg in de nacht. Ja, Postema die is van de FNP Noord-Eerst-Friesland. Hij is verbjusteren over die mogelijke proef, omdat de 24-uurszorg noodzakelijker lijkt als eer, zou Seiter. Wij binnenkrijgt in de gemeente hebben wij de visie Zorg en Wolwezen vaststeld. In heel anno-verband is dat vaststeld. Daarin dat betekent dat ik meestal met lange thuiswijn, ik ouderijn, lange thuiswijn bloed. Ik de ouderijn met een grotere zorgvraag. Dus de zorg, de 24-uurszorg tegenbij, dat lijkt het dus een noodzaak. Dus wij schrokken daar enorm van. Ja. Heb je hem bijgelijk al contact zocht met de dokterswacht? Want ja, begreep je ergens haar een punt dat de werkdruk te hoog is? Ja, natuurlijk begrijpen wij dat de werkdruk heel hoog is. Ik ben huisarts, er zijn te weinig huisartsen. Huisartsen die gaan cliëntenstop, dat ze geen mensen van boet nou meer aannemen. Dus dat begrijpen wij heel goed. Alleen wij stenen voor onze inwoners en onze regio, onze achterland, dat telt ik. En wij krijgen nu wel eens een beetje het gevoel dat ja, de mensen in de stedelijke gebieden, die hadden voorzieningsaasten nog wel. En de mensen die in het achterland wonen, die hadden de voorzienings net. En daar stenen wij voor. Wij moeten die mensen, elke regio telt. Ja. Helder, want in de praktijk zoet er vanaf december van 2024 op deel komen kennen dat de dokterswacht dus net meer riet van al jaren, dat die auto voort is, dat er hier echt geen huisdokter meer zit. Dus ja, dan wordt het standaard 112 mij. Nou, dat zou samen kennen. Dat de mensen met een grotere zorgvraag toch er bellen. Dat de 112 het drukker krijgt. Dat klopt het. Is dat een van de dingen waar je op ontruien van dat alsjeblieft net? Nou ja, absoluut. Dat ligt dus net aan een situatie. Maar de dokterswacht Friesland is in gesprek met de ambulancediensten en dergelijke om te zien of het haalbaar is. Het RIVM ben ik met douane om te zien wat de aanrichtingen wijzen kunnen voor mensen die zorg nodig hebben. Dus het is nog net zeker dat het teruggaat. Alleen wij willen gewoon dat ons college alle prioriteiten hierop stelt, dat zij onder de tafel zitten en dat zij het belang van uw inwoners centraal stellen hierin. Wat zou het betekenen als er aanst hier geen dokterswacht meer is? Nou, dat de inwoners dan 's nachts naar Lauwe te rijden moeten. Dus je wanneer achteraan je, nou ben je in een liedje ben je in Dokkum, maar nu mag je nog een jelle uur terugrijden. Dus dan ben je in het slimste geval een uur dwaande heen en een uur weerom, midden in de nacht. Nou, voor de meesten met een grotere zorgvraag, waarvan wij nooit best doen om die zo lang mogelijk thuis te wonen te letten, omdat daar de druk heel hoog is. Ja, dat wordt natuurlijk wel een hele uitdaging om die mensen op tijd in de ziekenhuizen te krijgen. Wat verneem je ervan uit de Mierskip bij? Nou, wij worden van alle kanten benaderen. Als we bij een bijeenkomst binnen, dan worden mensen gelijk heel fel als dat dokterswacht voorthellen wordt. Mensen die we gaan heel goed vochten om de Sionsberg hier te houden. En ook gaan de mensen het gevoel, nou wordt de dokterswacht, de 24-uurszorg wordt nou ik bij ons wij hellen. En dat leeft enorm onder de mensen. En ik denk ik dat zij rocht de haven versprekken, als dit nou wegvoort, dat wij daar echt wel vervechten moeten om dat hier te behouden. Wat is Friesland een beetje van jouw gevoel achtersteld? Nou, net alleen het is Friesland, het is het hele gebied hier. Dus ik dank me deel alle andere gemeenten eigenlijk die gebruik maken van de Sionsberg, maar ik van de 24-uurszorg hier. Zei het Postema dus van de FNP Noord-Eerst-Friesland in verslagjouwer Ben de Jager.